Ik ben Amber, een van de initiatiefnemers van de Douche Challenge Curaçao. Samen met Daniel Gato en Clarvin hebben wij eind maart, vlak voor de lockdown, bij meer dan 70 mensen rankas van Batata Douche bezorgd. Rankas, stekjes, Batata Douche, zoete aardappel. Dit is die van mij. Gratis, van Bandabal tot Bandariba. Iedereen kon meedoen. We hebben hulp gehad van ons team van vrijwilligers, met mensen vanuit de Sustainable Community Curaçao. Nogmaals, dank jullie wel. Via Facebook hebben we mensen laten zien hoe ze hun pot kunnen voorbereiden om Batata Douche te planten. En wat ze moeten doen om hun Batata Douche mooi en groot te laten groeien. Zodat ze na 3 of 4 maanden lekker kunnen genieten van hun eigen zoete aardappelen. En waarom hebben we de Douche Challenge Curaçao georganiseerd? We willen mensen laten zien, laten ervaren dat iedereen thuis kan planten. Een plantje zien opgroeien, zien groot worden. Het geeft een heel goed gevoel, maar je weet het pas als je het hebt gedaan. Maar je eigen voedsel verbouwen leert je ook de waarde van voedsel. Het laat je zorgvuldiger omgaan met het voedsel dat we hebben. En het is leuk voor kinderen, toch? Op het moment hebben we een wachtlijst van 50 personen die ook graag thuis Batata Douche willen planten. Wil jij dat nou ook graag? Ga naar de link hier en kijk hoe je mee kunt doen. Tijdens de lockdown hebben we plannen gemaakt om de Douche Challenge verder te ontwikkelen. Zo willen we elke maand een Douche Challenge uit gaan zetten. Er zijn zoveel dingen die men gemakkelijk thuis kan verbouwen. Neem nu moringa, bijvoorbeeld kalaloo. Ook willen wij een biologische boerenmarkt gaan organiseren. En we hebben de Douche Challenge Incorporated. Werkt u misschien bij een bedrijf en hebben jullie wat ruimte over voor potten Batata Douche? Of hebben jullie misschien een stukje grond waar je ook Batata Douche of iets anders kan planten? Please reach out. We hebben de Douche Challenge Incorporated. En wij kunnen het planten combineren met teambuilding. En wat is er nou leuker dan na 4 maanden een maaltijd van je zelf gebouwde Batata Douche, samen met je collega's. Daarnaast zijn wij heel benieuwd of er andere eilanden zijn die dit initiatief ook leuk vinden. Wil je ook je eigen Douche Challenge organiseren? Please reach out. We denken heel graag met je mee. Dankjewel.